Ik kijk richting het dörfje. Ik huur hem wel, hij zit erin. Hij is er klaar voor. Maar met Hilsen nog, nee, dat doet hij al echt zo zwier. Zeg ik kind, hier nog bij. We halen er gewoon hoe het gaat. Allemaal mee! Hier! We doen allemaal samen. Allemaal spitsen. Wie kan nu in de handen krijgen? Kom op! Hier! Twee! Ik presenteer het, de prins 2020 is Prins Mieke de Nuchter! Hier staan. Bij de gratie van de Rood van Elf. Prins van Aartsen zonder die van Lommevel. Commandeur in de orde van de Bonte Noepap. Bescherm hier voor het zwakke geslacht van de kas Oosterse Schansenprins. Zoon van Pieter Nelfie Peuten en trotse pap van Sarah. Grootmeester in het oude horen bij ons prachtige hertog Brouwerij. Keurvoors bij mijn favoriete club Borussia Mönchengladbach. Wij zijn er boer. Ja, dat fancy. Gouverneur bij vriendengroep De Oetsmeters en opdrachtgroep Zoegezag. Burgemeester uit het Rekken op donderdagavond met wat vrienden. Koning in het Vogelscheten bij het Sint-Sebastianenschild. Alzoer wie in overweging genomen hebben het dienstig is om verordeningen te treffen in het belang van ons onderdanen, gelet op een bepaalde in artikel 11 van het vastelovensreglement, verordenen wij en doen wij te weten. Ten eerste. De hoogheid heeft natuurlijk nog één officiële handeling dat we even vergeten. En dat is natuurlijk in de voorganger Prins Roel III, dat nou ex-Prins Roel III is, een onderscheiding te geven. De onderscheiding van onze eigen hoogheid, ik zal hem even laten zien voor de mensen die het kunnen zien. Het is geel zwart, dat is natuurlijk wel vrij apart. Bovenin staat Prins Mieke de Nuchter. Aan de linkerkant hebben ze Prinsenmutke, geel-blauw natuurlijk van ons kleuren. Aan de rechterkant staat 2020. Kaarten, wat er natuurlijk ontzettend geel doet met die jongen, dat is wel zijn hobby. Natuurlijk staat er ook bij het teken van Borussia Mönchengladbach. Daaronder staat dansvrietje Marit en in het midden staat Groet de keienschieter met de schermen van de andere gild. Dit is de onderscheiding van Prins Mieke de Nuchter. Natuurlijk vind ik dansvrietje ook een hier rechts van de school.
geen Duitse afsluiter, want dat past wel bij ons ook in Prins Mieke de Nurse. Dus ik geef even de laatste woord en dan noem ik Prins Mieke de Nurse. Dankjewel. Dat zijn die noten op Bruze mee te bedeuren. Na gut. Genug Gelaberei jetzt. Lass uns alle einen Trinken gehen. Und für die Jungs, die mich gerade getragen haben, gerne noch zwei. Die haben gerne, können kaum noch stehen. Prost Mahlzeit. Achse, hallo!